Is dat de middelste of de jongste die nu, van u, die nu de baan op Dat is is? de jongste. Dat is de jongste? Ja. En is dat zo'n fanatieke downhiller? Of hoe? Nee, dat eigenlijk niet. Helemaal niet. Helemaal niet? Nee, we doen een motocross. En er zijn veel banen dicht nou. En fietsen vind ik ook wel leuk. En dan kan ik dus af en toe een keer de fiets pakken. Om naar Waalwijk bij het Lido te fietsen af en toe. En nou hebben we dit gezien. En dat motocrossen, heeft hij dat van u of zo? Ja, een beetje. Een beetje? Ja. Een beetje of een beetje veel? Nee. Ik heb er vroeger al wat gedaan. Oké. Ja, maar dat al lang niet meer eigenlijk. Ja, en dit is dan het familievoertuig? Ja. Dan kun je met hoeveel kun je hierin? Ja, gewoon met 6 man. Ja. Ja. En die fietsen die stonden achterin? Ja, hier zo, ja. Normaal staat niet achterin. Ja. Maar u bent van alle gemakken voorzien, hè? Ja. Een gaststelletje? Ja, een gaststelletje, warm eten. Ja, dat is gezellig ook, hè. Ja, zeker. Ja. Dus u bent, u gaat er vaker op... Ik geef mijn vuilniszak weg. Hoezo? Dat is alleen maar een teken dat u netjes opruimt. Ja, ik neem mijn rommel mee, ja. Ja. Maar wat een bizarre plek eigenlijk. Want, mooi, hè? Nou ja, ik ben hier vaak langs gereden. Maar ik heb nog nooit gezien dat dit bestond. Nee, ik wist het ook niet. Het schijnt een oude vuilnisterrein te zijn. Ja, dat weet ik. Ja, ik ook niet. Nou ja, we hebben hier al eens eerder een aflevering van dit programma opgenomen. Ik zal zeggen, het programma heet Onderweg. Oh ja, leuk. Dat betekent dat wij altijd onderweg zijn en spontane ontmoetingen. Oh ja. Dat levert vaak hele leuke gesprekken leuke op. Beelden, ja. En dan op deze plek. Ik vind het bizar. Ja. Dat bestaat in Limburg. Ja, ik ben er blij mee. Want ik kan er weer ergens naartoe rijden. Ja, maar het is zo. Met 3 jongens en zo, dan zijn we wel wat sportief. En dan het weet ligt je allemaal stil? Ja, alles ligt stil. En op een gegeven moment weet je gewoon niet meer waar ze naartoe moeten. En om ze gewoon uit de drugscriminaliteit te houden en mee bezig te zijn met die jongens. En daar stoppen wij een hoop tijd in als ouders. En dan hopen ze daarmee gewoon op het juiste pad te begeleiden. Dat is eigenlijk hetgene waar we hier zijn. Wat een mooie gedachte. Ja, mooi hè? Maar ligt die op de loer dan? Die criminaliteit? Nou ja, overal waar je komt zie ik dat er drugs gedeeld wordt. Echt waar? Ja. Dat zie ik wel, ja. Nou ja. En drugsgebruik. Ja. Ook. Mijn oudste zoon heeft heel lang gekitesurfd. Ja. Ja, daar wordt ook veel drugs in gebruikt. En dat wereldje? Ja, schijnbaar wel. Oké. En dat wil ik niet, dat ze daarmee in aanraking komen eigenlijk. Maar wat goed dat u daar als ouders... Ja, nou ja goed. Ik vind het meer een taak van de ouders eigenlijk, ja. Om gaan bezig te zijn. Ja. Ja. Dus, en dat maakt het extra lastiger nu, omdat er heel veel stil ligt. Ja, en ze hebben veel tijd. School natuurlijk. Ja, het is online school eventjes. En dan zijn ze weer vrij. En normaal gaan ze met wat vrienden op. Ze zijn op school en ze praten met elkaar. Maar dat is er niet meer bij nou. Ja. En dan kost dat gewoon extra veel energie. Ja. En dan is dit heel leuk. Een leuk uitje weer. Hoe is het met uw werk? Zit u ook thuis te werken? Nee, ik werk niet thuis. Nee. Helaas kan ik niet zo goed werken. Want? Ik heb een spierziekte. Ach nee, toch niet die spierziekte? Dat zou je zo niet zien, maar ja, ik weet niet welke u bedoelt. Maar nou ja, de meest bekende bij mensen is ALS. Ja, ALS, nee. Wat ik heb is SMA. En wat is dat? Ja, dat is eigenlijk de voeding naar de armspieren en naar de beenspieren, die wordt langzaam minder. Dus waardoor je gewoon minder energie hebt in je spieren. Dat is eigenlijk wat SMA is. En wanneer kwam u daarachter? Ja, daar kwam ik achter toen ik 19 was en 20 zo'n beetje. En dat gaat dan langzaam achteruit. Langzaam, want u bent nu, als ik vragen mag, hoe oud? Ja, 45. 45. Ja. En wat heeft u moeten inleveren in die 25 jaar ruim? Ja, heel veel. Heel veel. Ja, dus dat is het werk onder andere, wat ik altijd graag deed. En dat was? Ik werkte thuis. Mijn ouders hadden thuis een landbouwmechanisatiebedrijf. Ja, en daar heb je armen en benen bij nodig. Ja, alles, ja. Dus, en dat is, daar werkte ik eerst. En dat was eigenlijk de bedoeling dat ik daarmee verder zou gaan. Maar ja, dat was de prognose dat niet zou gaan gebeuren. Nee. Dus zodoende. Maar zodoende heb ik me in principe met de corona, nou met het werk, niet zo heel veel last ervan. Er is voor u weinig veranderd? Ja, in principe wel. Dat wel. Ja, behalve dat ze thuis zijn allemaal.
Dus u werkt helemaal niet meer? Nee. Hoe vult u uw dagen? Ja, dat heb ik inmiddels wel geleerd. Ja, dat Ja. moet je dan wel leren, hè? Ja. Er is altijd in het huis altijd wel iets te doen. Ja? En verder is met 3 jongens, dan hoef je niet stil te zitten. Dat hoeft niet. Dus is dat ook de reden waarom dat motocrossen op een gegeven moment voor u niet meer... Nee, dat was voor die tijd, daar was ik mee dat was- gestopt. Ja. Ja, met cross is hartstikke leuk, maar het is ook gevaarlijk. Je hebt heel veel ogen gebroken. Ja, want je kunt nog zo goed zijn, dat Ja. zie je bij onze vriend Herlings Ja, ook. ja, En dan klopt. lig je toch weer een keer Ja, op je neus. Hè? Ja. Hey, en Maar- hoe heeft u... kijk, als je zo'n ziekte hebt, Ja. dan ga je natuurlijk over van alles en nog wat ga je nadenken. Uiteindelijk toch vader van 3 zoons geworden. Ja. Heeft u nooit gedacht van als ik mijn rol als vader maar kan waarmaken met 3 kinderen? Daar denk je wel eens een keer bij na, natuurlijk. Maar ik heb gelukkig een hele lieve vrouw. Die is weggedoken. Ja, die zit ergens anders, ja. En die samen redden het wel, zeg maar. Wat goed. Ja, leuk. En is zij dan kostwinner? Ja. Wat doet zij? Ja, zij werkt in de zorg. Ah. Ja. ja. Het zit druk genoeg nu. Ja. Ja. Nou, niet Maar op... dat valt wel mee, hoor. Maar. Wat doet ze in de zorg? Cardiologie werkt, polycardiologie. Oké. Ja. Maar is zij ook iemand die dan eerder gevaccineerd zou moeten worden? Nou, dat weet ik niet. Nee. Nee. Hebben jullie het daar wel over? Ja, hebben we wel eens over, ja. En? Ja, hoe staat u daarin? Nou ja, ik denk zelf wel, kijk, ik ben ook een frontsoldaat eigenlijk. Hè? Want dat is ons werk om in contact te komen, zo Ja. veilig mogelijk natuurlijk, met mensen. En ik denk dat ik me wel zou, nee, ik weet wel zeker dat ik me zou laten Ja. vaccineren. Omdat ik weet dat er ook heel veel indianenverhalen rondgaan. Met name op social media. En ik denk dat ze iets niet zo gauw op de markt zouden brengen als het niet veilig was. Ja, dat vertrouwen ben ik een klein beetje verloren. Ik hoop dat ik dat weer terug kan vinden. En Maar- vertelt u eens, hoe komt het dat u dat vertrouwen een beetje verloren bent? Ja, wie zegt dat het veilig is? Dat vind ik nog steeds wel een moeilijk verhaal. Ik vind wel, er gaat zoveel geld mee om. Ja, Dus ik ben er nog niet uit. dat zijn de complottheorieën, hè? Ja, is dat zo? Ja, Nou dan ja, noemt u meteen zo, maar dat vind ik altijd zo jammer. Ik denk er gewoon nog over na. En als je dan zegt dat je iets beter over nadenkt, dan val je al in een complottheorie-denker. Dat vind ik een beetje Nee, moeilijk. dat zeg ik niet. vind Dat zeg ik niet. Maar het is natuurlijk wel zo dat ik zal de laatste zijn die ontkent dat er heel veel geld omgaat in de farmaceutische industrie. Ja. Want je ziet ook wel dat het ene corona-vaccin van de ene fabrikant kost een paar euro en dat van die andere kost 45 euro. Oh, ja, zo. dat weet ik niet. Dus dan denk je ook van, Ja. waar is Ja, dat nou goed. weer op gebaseerd? Maar ja, als je kanker krijgt en er is een middel, Ja. dan neem je dat toch? Ja, maar hoe zijn die vooruitzichten dan als je kanker hebt? Nou ja, vaak is het zo dat je bijvoorbeeld van een chemotherapie krijg je ook heel veel bijwerkingen. Ja, dat klopt En wel. vervelende dingen. Jawel, En, maar anders. Overlijd je eerder, misschien? nou, kijk, dus Ik vind er hangt veel meer aan vast dan alleen maar een vaccin nemen. ja, maar aan de andere U kant, bent u ziek geweest of niet? nee, Nee, gelukkig. Nee. Heel fijn. Ik ook niet, wij ook niet. gelukkig. Gelukkig, ja. Maar dan is de keuze veel moeilijker, vind ik. Als met kanker, denk ik. Nou ja, het is de vraag van, kijk, als je dan nu ziet dat je die andere variant weer hebt, hè, Ja. die laten we het even de Britse variant noemen, die nog besmettelijker is, kennelijk. Ja. En als je ziet dat er nu massaal alweer grote feesten worden georganiseerd, Ja. van mensen die dan ook nog eens de politie op afstand houden, agressief worden, Ja. omdat ze vinden dat ze een feestje wel verdiend hebben, Ja. dan mag je je toch afvragen, zijn we het niet alleen richting onszelf, maar ook richting anderen verplicht om ons te laten vaccineren?
Anders krijgen we het volgens mij nooit onder de knie. Ja, ik weet het niet. Ik ben daar nog niet aan uit. Dus u heeft die knop nog niet doorgehakt? Nee. Of u zich Nee. zult laten vaccineren? Buiten, dat is ten eerste. Ten tweede weet ik niet precies nog. Dan moet ik gewoon bij arts overleggen. Of dat het bij mij ook allemaal kan. Maar dat is weer een ander verhaal. Ja. Ja. En uw vrouw, hoe staat die erin? Ja, ongeveer hetzelfde als ik. Ja. Dus zij werkt in de zorg, maar ze wil zich vooralsnog niet laten vaccineren? Nou, eerst maar meer duidelijkheid erover. Kijk, ik vind, je kan je eigenlijk eerst wel gerust zelf ook toch wel verdiepen ergens voordat je iets doet. Ik bedoel, een huis koop je ook niet op één dag, toch? Mhm. Meestal lees ik contract ook door voordat ik iets handtekening ergens zet. En ik denk dat we hier als wij gewoon, ik moet in verdiepen. Ik ben wel voorstander van om je eigen te verdiepen, tuurlijk. Ja, en daarmee een keuze te maken. En hoe doen we dat? Afwachten wat er in de landen om ons heen gebeurt? Nee, je kan ook wel lezen verder rest en gewoon waar mensen luisteren die er verstand van hebben, van de ene partij, van de andere partij. En op een gegeven moment moet je dan zelf een keuze daarin maken. Ja. Ja. Maar Gelukkig. op dit moment zegt u van ik weet nog te weinig. Ja, vandaag wel. Misschien Ja. is dat morgen wel anders, of overmorgen, weet ik niet. Ja. Ja. Ik ben niet zo'n voorstander van medicijnen, ook helemaal niet. Nee, ik ook niet. Nee. Maar dus, je praat nu wel over medicatie die levens kan redden, hè? ja, dat kan zeker. Maar degene die zijn eigen wil laten vaccineren, in de eerste instantie is prima. Dan kan die toch niet meer ziek worden dan. Ja. Toch? Of niet? Ja, Kijk, dat als u klopt. nou gevaccineerd bent en ik ben dat niet, dan loop ik het risico. U niet. Ja. Dus daar vind ik het aan de andere kant ook heel moeilijk. Ik hou niet zo van verplichtingen. Dat een ander mij een verplichting oplegt. Ja. Ik ben het helemaal niet eens met die grote feesten en zoveel mensen bij elkaar, dat doen wij ook niet. Maar ja, dat is hetzelfde als dat je hier gaat fietsen en mensen gaan tegen de richting in fietsen, zeg maar een keer. Ja. Of een keer door iets lopen waar je eigenlijk niet hoort te lopen. Ja, dan vraag je een keer of dat hij dat niet meer wil doen. Maar ja, daarna is het toch een eigen keuze, of niet? Precies. Ja, Ja, ieder mens moet in zijn leven zijn Ja. eigen keuzes maken. ja, dat wil niet zeggen dat je alles maar kan doen wat je zelf wil. Ja. Dat is weer een ander verhaal. Ja. Maar die keuzevrijheid moet wel blijven. Ja. Ja.